Is dat curling met de Olympische Spelen? Zeker, wat denk je niet? Natuurlijk. Er zijn een team dat heeft gefraudeerd. Vals gespeeld, dat hebben ze niet gehuurd. Dat is een team dat heeft vals gespeeld. Ja joh, ja joh. Wat is er gebeurd? Ja, dat weet ik niet zo precies. Hier gaat nu scoren voor Nederland, de gouden medaille. Ja, als je dat maar weet. We hebben een heel goed voorbereidingsweek gehad. We hebben in Lapland geoefend, een week. En het is heel erg goed gegaan. Dus we zijn ervan overtuigd dat dit moet lukken. Het gaat hem gebeuren. Gouden medaille is nu al binnen, hè? Het voelt heel erg goed. Ik heb hem nog niet ontvangen, maar ik ga dadelijk even eerst naar de koffie toe door en dan weer even ontvangen en dan krijgen we die medailles. Dus dan gaat dat helemaal goed. Maar ik moet nog één hoor.